Nomad boeren haar dongoerskap nog afvieren. Later moet ze dan weer kunstdong onvieren. Dat zal hier duur en boven dat stiert al dat transport CO2 uit. Biogas Marm, in gearwerking met Biocentrum en Hogeschool van Hal Larenstein, wil dit hier nog uiteenzetten met de productie van Renuur. De biogascentrale zit er al, die werkt gewoon. Dus dan gaat het erom om de digestaat die er nou op produceerd wordt, door die installatie heen te helpen en daar de eerste product nu te helpen. Dat is het idee, ja. Het Waardfonds had voor dit jaar nog zo'n 40 miljoen euro aan subsidies op de plank liggen. Daarvoor zijn ze benamelijk op zoek naar lietsere projecten om daar de belangstelling van Weeromrint te organiseren. Nou kijk, als er geen goede projecten zijn, geef het geld ook niet uit. Hè? Dus zo werkt het. Maar we zijn ervan overtuigd dat er nog steeds goede initiatieven in dit Waddengebied zijn. Dat de bewoners nog steeds mooie ideeën hebben om te kijken hoe kunnen we dit Waddengebied nou sterker maken. En daar blijven wij naar op zoek. Biogas Marm had 4 boeren op het eeg om de Renuren nog dit jaar te testen.